En daar is dan ook nog even een Fries feestje op de valreep met de geweldige Hollywoodstar en Dion Tesselaar. Of niet, Mart? Mag het? Nee, we moeten nog heel even wachten. We wachten even geduldig, maken wel gewacht van het pedigree. Een vijfjarige vosmerrie Quickwood uit Zaviro Action, gefokt door de heer Filippi. Bezit van de familie Jongbloed, die assisteren in de training. Doen dat allemaal samen met Dion Tesselaar, de rijder van dienst. Groenlicht Rogier, de winnaar, nummer 7, Hollywoodstar Dion Tesselaar. Kilometertijd, wederom een hele snelle 1:15.3. 15-3. Het zijn Belgisch-Friese taferelen hier op de renbaan Duinicht. Prachtige zierdeken. Nog even met dank aan de Runners Group voor, of de Runners C Turf Group, voor het paard Hollywoodstar en Dion Tesselaar. We geven Dion de gelegenheid om alle eigenaren rondom deze Hollywoodstar te feliciteren. Boezie met de lijnen. Ja, Dion, toch even het winnaartje meegepikt. Het winnaartje meegepikt, ja. Ze was er al even toe. Ze liep elke goede koers. Ze was niet helemaal gelukkig. Maar nu kreeg ik een prachtkoers. Laatste keer was heel goed. Ja, laatste keer was heel goed. En dan kwam ze van heel ver. En nu van huis uit heb ik iets meer doorgereden. En ja, kreeg natuurlijk perfecte trip. Maar ze maakte verschrikkelijk goed af. Het is natuurlijk wel lekker om de hoek dat wolven gaan. Maar ik heb wel het idee dat het baantje er ook wel ligt. Nou, dat wil ik ook even zeggen. We hebben natuurlijk veel te klagen gehad over deze baan. Maar het ligt er fantastisch bij de laatste twee keer dat ik hier geweest ben. Maar een compliment aan de mensen die de baan doen. Want dat ligt er echt super goed bij. Mooi slotwoord, Dion, dankjewel. Ja, alsjeblieft. Dion Tesselaar, hij geeft een compliment aan de toestand van de baan. En gaat herenigd worden met Hollywood Star, geweldige winnaar van de laatste vandaag op Derbydag. Een mooie dag die nog niet voorbij is. Ik heb het idee dat de stemming daar aardig goed in zit. Ik zou zeggen, blijf vooral nog even lekker hangen. En onze Friese eregasten vragen om de koets. Die is al lang en breed terug naar huis. Geef een applaus, dames en heren. Geweldige winnaars van de laatste uit het Hoge Noorden. Dion Tesselaar en Hollywood Star. De laatste woorden zijn aan Martin de Waal. Ik dank u voor uw aanwezigheid hier op Derbydag. En graag tot de volgende. Hoeft u niet lang op te wachten. Want woensdag koersen we hier alweer. Aanvang 6 uur. Dames en heren, de uitslag van de 11e koers is officieel.